hebben de afgelopen 4 jaar al heel veel kunnen bereiken als het gaat om die levendige mooie stad. We hebben horecaondernemers de vrijheid kunnen geven. En voor de komende 4 jaar willen we nog veel meer dingen voor deze stad gaan bereiken. Ik wil mij inzetten voor goede scholing. Ik ben vader van 3 kinderen. Ik zie dat leraren heel hard moeten werken en daar kunnen ze alle steun bij gebruiken. Zwolleisvoorjou.nl, onze website. Daar sta ik op en allemaal andere collega's met leuke filmpjes. We leveren maatwerk. We zijn niet gekleurd. En we hopen toch met lokale thema's de kiezer te kunnen overtuigen en de gunst van de kiezer te krijgen. Wij zetten ons in op het sociale beleid van Zwolle. Veiligheid, meer huizen en vooral ook duurzaamheid, maar dan zonder windmolens in Zwolle. Nou, ik hoop in ieder geval dat de mensen op 21 maart gaan stemmen. Dat is erg belangrijk. En ik hoop natuurlijk op een stem op Zwolwacht. De ChristenUnie kiest voor een stad waarin we rekening houden met elkaar. Er voor elkaar willen zijn. En daar bouwen we samen met u graag aan. We stappen in 1 generatie over op schone energie. En we investeren in deze prachtige stad. In een aantrekkelijk vestigingsklimaat, zodat er werk voor iedereen is. We hebben oog voor Zwolle, oog voor elkaar. Stem daarom ChristenUnie. Mensen moeten op mij stemmen omdat het tijd wordt om de woningnood echt aan te pakken. Een stem op de SP is een stem voor een betaalbare woning voor iedereen. Ik wil mij vooral inzetten voor het aanpakken van het tekort aan sociale huurwoningen en goedkope koopwoningen. In plaats van 400 woningen die ons waren beloofd, hebben we er maar 96 extra gekregen. En dat moet anders. Een stem op de SP is een stem op een partij waar je na 21 maart ook nog wat aan hebt. Zwolle is een sterke stad, economisch gegroeid. Maar we moeten nu meer naar de omliggende wijken toe om naar de mensen te luisteren. Dat vinden wij belangrijk. Wij willen met name meer mensen die hulp verlenen of zorg verlenen. En we willen bijvoorbeeld snoeien in regelgeving en in processen. Dus mensen op straat, handen aan het bed. Energie, klimaat is belangrijk. Maar ook bijvoorbeeld de bereikbaarheid van het openbaar vervoer. Of aandacht voor mensen met sociale armoede. De Partij van de Arbeid staat voor zeker zijn van goed werk, zeker zijn van een betaalbare woning en zeker zijn van goede zorg. Ik vind het belangrijk dat we zorgen dat mensen ook echt aan het werk komen en niet een baan vinden waar ze na een paar maanden weer uitgaan omdat het een flexibele baan is, maar dat we ook met werkgevers in deze stad afspraken gaan maken over vast werk. We zetten ons ook in voor een duurzame stad, omdat duurzaamheid ook zorgt dat je eerlijk gaat delen. Omdat ze achter de idealen van mijn partij staan, duurzaamheid, eerlijkheid. En verder omdat we de afgelopen periode ook mooie successen hebben behaald. De bedrijven vooral stoten nog veel te veel CO2 uit. Dat kan en moet beter. En we willen graag ook een pact sluiten met die bedrijven om het energieverbruik te verminderen en om duurzame energie op te wekken. Stem op 21 maart GroenLinks. Zwolle is een heerlijke stad en ik wil dat mensen in die stad fijn kunnen blijven wonen. Veiligheid is belangrijk. Je moet je veilig kunnen voelen in je eigen huis, in je straat of in je eigen buurt. De groei van Zwolle vind ik heel belangrijk, maar dat moet hand in hand gaan met veiligheid. Het is niet toelaatbaar dat we kinderen niet veilig op straat kunnen spelen. Hardrazende auto's door de wijken, dat moet echt eens afgelopen zijn. En daar willen we hard op gaan handhaven. Ik hoop dat alle Zwollenaren gaan stemmen op 21 maart. En dan natuurlijk het liefst op de VVD voor een groeiend jouw Zwolle.